Driving in a Fiat. Heerlijk, heerlijk. Let's go. Oh, kan even kijken. Hey. I like to see you wiggle, wiggle. For sure. Makes me want to dribble, dribble. You know, riding in my Fiat, you really have to see it. Maak je selfie nu? Selfie, ja. Nee. Gaan we echt feesten. Bijna. Niet meer vandaag, denk ik. Helemaal. Ik zweet niet, ja. Send help. Wife of my son. Husband to my son. Father to a murdered wife. Hoe kan je nou een bartent hebben die gewoon niet gewoon even een laak heeft? Morning hoor. Heerlijk. Spartans! What is your profession?
Iedereen heeft de moed opgegeven. Ja, loopt hij maar voor het lopen. Maar wel. Help. Help. Gaan golfen, gents. Hele scorching heat. Brak als een motherfucker. Send help. 240 euro betaald. Om niet vanaf hole 1 en 2 af te slaan. Want het hele clubhuis kijkt. En dat kan natuurlijk niet. We hebben 3 ballen gekocht. We hebben 3 ballen gekocht. Way overpriced. 3 ballen, Titleist ballen. En als die kwijtraken is het hout gewoon. Aan de bonken. Wat een balletje, joh. Ja. Rory McIlroy. Op mee. Geanalyseerd, ouwe.